Size. Size. Yeah, Leicester. Oh, Hmm. ID man. Yeah. ID man. ID. ID man. Yeah. Size man. Aha. Oh, ID man. Luister, ik was een muziek, ik kom naar nu al lang al op die drol. Alle rappers willen nou ze daar dan al wel niet komen op die drol. Oh, pixel, alle allemaal kennis bij je praten, allemaal blij met bij je praten. Luister nou hoe breed rappers dan, kan je talen dan over die paak dan. Hij was dan nog een serie teken in rappie. Je gaat dan allemaal bij dan hoe klim ik dan hoe blij is kaal dan hoe. Je gaat toch dan hoe klim dan hoe. Als je dan hoe wel uit dan hoe, maar je moet niet dan hoe, dan hoe, dan hoe. Kijk die. Ik is maar niet op bloody stil, ik is maar niet stil, bro. Ik taal dan nou een koos en ik ken dan nou een Afrikaans en dan nou doen. Ik hoop dat het bieden lijkt is en nou nazi. Moet op je dan nog een zie. Ik is dan nou een crazy like je maar en nog steeds en nou niet voor mij, ja. Die ding wat ik dan nou doen, ik doe nu dan nou voor die lijktjes wat dan nou in de streets en ik is ook een lijktje wat dan nou van die bloody katten dan nou komt, ja. Huh? Ah.